Onze artiest van vandaag. Tweet jij ook? Doe je ook Godganse dag even tweeten waar je mee bezig bent? Nou, tweeten doe ik eigenlijk niet. Wel hyven af en toe. En op MSN zit nog wel eens, maar Facebook of Twitter, dat zit me nog even Ja, niet. het zou ze op zich groot nieuws hebben namelijk. Want 2010 is voor dich een nieuw jaar. Daar hebben ze een nieuwe cd uitgebracht. Ja, nou zeker nog weer. In 1 jaar tijd, dus het gaat hartstikke goed. En ja goed, er zitten 3 nieuwe platen in. 3 singles. Vrijgezel, wat ik nu juist gezongen heb. Mien Tirolerbroek, daar ga ik dadelijk heel even over vertellen. En blijf altijd bij mij een heel liefdeswarm nummer. Ja. Ik kijk altijd bij mijn artiesten even een beetje googlen. En dan kom ik de datum 20 november tegen. Wat is dat voor een belangrijke datum? Ja, 20 november is 4 solo-artiesten die in feite door gans Limburg optreden. Als ik de namen mag noemen, Ludie van Dijk, Erik Kruts, Erik Gele, heel bekend, en Nick Gielissen, ook die neven die staat dan. Die gaan dus een groot concert geven, gezamenlijk. En dat is toch een beetje uniek, want veel treden allemaal solo op. Maar en nu gaan we samen? En nu gaan we samen 1 groot concert geven. Koos gaat mooi zweuren natuurlijk, hè? Ja, dat is misschien wel leuk. You never know in ieder geval. 20 november in de Platte Zaal in Maastricht. Dus. Okay. Maar de luisteraars kregen, of de kiekers kregen nog heel veel geld voor u. Daar komen we nog wel een keer op terug.